Welkom op de Masters Open Dag van Tilburg University. De dag waar jij je vervolgstappen voor je studie kan gaan ontdekken. Op onze Master Open Dag kun je veel verschillende activiteiten doen. Je krijgt bijvoorbeeld een tour over onze bruisende campus, ga naar sessies over onze masteropleidingen of naar een informatiemarkt. Hier krijg je al je antwoorden op jouw vragen. Het is fijn om alle informatie een beetje bij elkaar te hebben en ook om docenten en studenten die de masters nu doen te kunnen spreken en een beetje hun ervaringen te kunnen horen. Het is voor mij fijner om op deze manier de informatie te krijgen dan om gewoon een website te lezen. Dus dat vind ik wel waardevol. Dit was de Masters Open Dag. Ik hoop dat je wat verder bent gekomen in je studiekeuze. Mocht je nou nog vragen hebben, dan kun je met een student van ons chatten op onze website of kijken naar de voorlichtingskalender voor masters.